Nou, goeie. Goeie. Wat ben je aan het doen? Wij hebben hier een staaltje voor Dorcas. Oké. Ja, en dat is heel leuk om te doen. Meestal heb je al je boeken voor het goede doel. Dorcas is een goed doel. En nou, elke dag renden we dit naar de dik. En we hebben geweldig opbrand. Ja, hè? Ja. Wat leuk. Ja. Want die komt met protomeester langs. Die fietsen een hele protmeester. Ja, die hebben hier, nou ja, het is een mooie fietsroute. En dan hebben ze echt iets van, dit wordt even zien. Zo gaat dat. Ja. Ja? Wat leuk. En dit hier hebben, nou, ik denk wel 2 keer zo vol opbrengst als het vorige keer. Ja. Dat had dan maar die corona te maken. Helemaal. Ja, hè? De meesten hebben dus, nou in april, de bibliotheek nu al dicht. En dan heeft nou, een verzetje, even de fietsen, boeken. Hé, dit is even zin. En vooral van die oudere, nou van die boeken van die romances. Die gaan naar een dierleer. Ja? En er wordt heel veel gebracht. Want de tam-tam je het dan net vertellen. Ja. Want, Dus, wat hij om uit Dorcas, want je ben ik een depootje, hè? Ja, we hebben, nou ja, Perilien, winnen we voor bij het werk. En toen gingen we iets van, wat ze even uitvrienden, hè, vrijwillig het werk. En toen gingen we iets met Dorcas. Vrienden van ons die gaan dochter werken bij Dorcas. En Dorcas is een organisatie op christelijke basis. En die, ja, die doet goed werk voor de allereer. Dat sprutst dus wel aan. Ja. En het depot wat we hebben, dat is vooral van kringen. Je komt er dan ik altijd even te zien als die meesten komen? Nee, dat doen we niet. Oh, De nee. meesten bellen je wel aan. Want ze hebben heel veel van geld graag in de brievenbus. De brievenbus. Oh, ja. Maar dan bellen ze dan even aan, we hebben het geld in. En de boeken, ben je er zelf ook met Dwaan nog aan het lezen? Of, Nee, het is net al je mismaakt boeken. Nee? Nee, nou die roman zit in ieder geval. Maar soms is er wel een boek bij wat ik zeg, oh die vind ik wel weer wel even lezen. Maar ik dit schriften en ja, we zijn heel blij dat het zo leuk rent. Nou, want dat is uiteindelijk het doel. Ja? Ja, Dus, ja. ja. Daar zijn we blij van. Ja, Ja. ja hè, dat jouw Ja. energie. Ja, maar dat is toch zo. Ik bedoel, Joten daar het is ook een rare verhaal. En dan denk ik dat we de atem die we positief kunnen zetten. Dus.